Tiental nieuwe recreatiewoningen moeten de komende tijd gebouwd worden. De ondernemers van het dorp zorgen er nou uit. Ja, dat is mooi voor het dorp. Dan krijg je wat reuring, dan krijg je beweging, dan krijg je toenachtingen en mensen besteden wat. Ze halen wat bij de supermarkt, ze komen bij u eten. Bedaad, maar zo'n 100 inwoners leidt in een krimpregio. De nieuwe huizen kunnen het aanzien van het dorp verbeteren, maar dan moet ze wel eerst verkocht worden. Dat je 58 deelzetten willen op zo'n plak, dat is een grote aantal. Nou, als je dat in fases doet, dat is ook mooi, hè? Dan verspreid je de risico's wat. Maar ja, als er tussen de eerste bouw en de laatste bouw nogal wat tijd zit, dan zit je wel een heel skoft in een bouwplan. Dat geldt zowel voor recreatieontwikkelingen als voor de permanente bouw. Er is de laatste jaren een opvallend soort investeerd in Bedaad. Een nieuwe basisschool, een modern multifunctioneel centrum, het kan net op. En zelfs verschillende winkels kunnen bestaan. De voetbalvereniging is van plak verhoren, daar komen deze hoeden te staan. Is dat het al je werk? Als die recreatiewoningen er komen wel. Maar die moeten dan wel komen. Maar dan hebben wij van alles te volle. En dan profiteren we als dorp zijnde heel mooi van zo'n functioneel centrum. Wat heel mooi is met zwembad, theaterzaal, alles erop en eraan. Nee, dat hebben we dan maar. Maar ik vind wel dat het aanmaken worden moet. Makelaar Inte Hettema had er het volste vertrouwen in. Hij is er wist van dat de huizen binnen 4 jaar verkocht binnen. Meestal ben negatiever, ze maakt al de vergelijking met het vakantiepark Ezonstad bij de Lauwersmar. Maar daar wil Hettema net aan. Ezonstad is een oorverhaal. Hun marketing wie heel goed. De prognoses wien ik heel goed. Alleen nog de wenningen wien te duur. En deze omjouwing had toch wat meer te bieden. Wij staan hier onder de Steende Meesterroute begelijks. Nou, Dokkumtaar, je kan je fietsen, je kan je kuieren, al dat soort zaken meer. En Ezonstad is net een libbende stad. Bedaad is een libbend dorp. En dat is een verschil.